En dan gaat het vlug met het ijs. Dat is er hier in de Balse Veert hastel uit. Maar wat wil ik met het regenwetter, met die hege temperaturen van 8 tot 10 graden, dat is lang niet. En met die hudde ontstwarme gewin. Het pik zit niet in de water. Denk ik dat dat het laatste weer voorlopig wat de ijs onbelangrijk de willen op het ijs dan. Wel, joen en vannacht. We hebben toen flinke opklarings. En de wind houdt hem een beetje down. Via de temperatuur 1 tot 3 graden. Het blijft droog en hoe wind sprutsen. Zuidwest matig rond vrij krachtig of krachtig in het kust- en waardgebied. Morgen een dag waarop we kunnen er wel even op uit. Droog waar, de zinnen erbij, letter meer bewolking, maar toch droog waar. En een temperatuur, ik denk dat we uitkomen om het bij de 6 graden te hebben. Dat is wel wat leger als Joert. En de wind uit het westen en zuidwesten waait, matig rond krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. Wel mensen, we zetten terug naar het vooruitzicht en dan komen we het zien. Natuurlijk, de manje, de tieze, de waanzin. En hoe er manje sprutsen, het wordt manje een dag mooi droog waar, met 3 of 4 graden. In de nacht 1 of 2 graden frost. Zeggen we naar tieze, wetterkoud, 3 graden. In de nacht rein, zeggen we naar manje, zo'n graden. En hoe daar ik rein, flink wat rein ik en alweer een krachtige wind uit het zuidwesten waait. Want zuiden, nee, dan is het daar weer helemaal waarom. Vanmorgen en nacht een waarschuwing voor de komst op gladens. En via de mensen laten we manje maar weer even in het waarschuwen.